Voor het EK hebben we een oranje auto gekocht. En dat willen we via een ludieke manier, wat via Twitter of Facebook, waar we de mensen daar waarschijnlijk mee ophalen en brengen. En het is een stukje reclame natuurlijk, ik voor het bedrijf. En ja, het is gewoon heel erg leuk. En dan pik ik hem op voor de wedstrijd, kan je een buffetje eten voor de wedstrijd en ik wil je na de wedstrijd weer thuis bracht. Ja, er langs. Van Persie. Hij is links. Kappen draaien en een hoekschop eruit halen. Snijder, ja, bij toeval en dan afmaken. We hebben een arrangement bedacht, het EK voetbalarrangement. En dan gaan mensen eerst pitch en put spelen, golf. Daarna gaan ze barbecuen. En als iedereen lekker gegeten heeft, dan kunnen ze met elkaar gezellig onder het genot van een drankje kunnen ze de wedstrijd bekijken in ons clubgebouw. Voor de echt grotere bedrijven hebben wij altijd hier in Noordien. Dat is bijvoorbeeld dit soort dingetjes die al voorverpakt binnen, maar het sminken. Het sminken is bijvoorbeeld heel erg populair bij personeelsverenigingen en dergelijke. Dus dat we het zo dienen. Ja, hier lijkt meer bijvoorbeeld. Dit is bijvoorbeeld dat sjussen vast al rieden. Dat is om de achteruitkijkspiegel heen. Ja, die ding of ze binnen het oranje of in het rood en het blauw. Dit is door het vooral heel goed. Hoe gaat het met de verkeer van Oranje? Nou ja, het komt hè. Het komt langs, het moet even groeien. Nou. Ik bedoel, het is just wel, ik heb van alles. Voetbalstof, tricots, voedingsstoffen. Ik heb nog wel canvas in het Oranje, dus ik heb alle soorten canvas. Oranje stoffen, voetbalgek hè. Europese kampioenschap, maar dan wist het wel. Want het kan samen in één stad slaan? Ja, dat kan samen in één stad slaan. Als ze niet een wedstrijd winnen, dan gaat het om.